Ik ben Marloes van Beest, ben 29 jaar, woon in Kuik, ben getrouwd. Ik werk als financieel administratief medewerkster. En ik heb vanaf mijn 7e tot mijn 25e altijd aan kunstzwemmen gedaan op hoog niveau. Inmiddels ingeruild voor zwemmen met de kinderen op zondagochtend. En jullie zwemboeken? Ik denk dat het in maart ongeveer was dat ik een knoppeltje ontdekte in mijn linkerborst. Toen ben ik naar de huisarts gegaan en die zei van ja, goh, ik voel ook iets. Het zit er al 3 maanden, dus het lijkt me toch verstandig, of in ieder geval minimaal 3 maanden, dat we er naar laten kijken. Ze gaf zelf aan van goh, naar welk ziekenhuis wil je? Ik heb zelf aangegeven dat ik naar het Rapport ziekenhuis wilde. Omdat ja, gewoon het idee heb dat ik daar in goede handen ben. Dat bleek ook toen ik maandagochtend belde en direct dinsdag terecht kon. En toen kreeg ik te horen dat ik morgenochtend om 8:50. En toen dacht ik, oké, nu wordt het serieus. Ja, op die maandag gaat er wel echt van alles door je hoofd heen. En er zijn genoeg verhalen van jonge vrouwen met borstkanker die overlijden en hele jonge kinderen achterlaten. Dat is natuurlijk op dat moment wel echt hele heftige gebeurtenis. En gelukkig is het een goede uitslag. Maar met borstkanker is het gewoon wel heel fijn dat als je onderzoek hebt, dat je gewoon ook direct of dezelfde dag nog hoort waar je aan toe bent. Dat zou ik heel vervelend hebben gevonden als ik nog een week zou moeten hebben wachten op die uitslag. Kijk eens, Noah. Kijk eens, Noah. Wie wil het zwemmen? Ik kom meteen terecht bij de arts. Ik heb bijna niet hoeven wachten voor de echo. Weer terug naar de mamapoli. Daar heb ik eigenlijk ook niet hoeven wachten. Dat is iets wat je niet verwacht. Ik zou anderen zeker adviseren om naar het Rapport te gaan. Niet alleen voor de zorg, maar zeker ook de snelheid waarmee je geholpen bent. Dat je snel weet waar je aan toe bent. Ik denk dat dat heel belangrijk is. En dat dat iets is wat het Rapport echt andere mensen ook kan bieden.